Het college van burgemeester en wethouders realiseert zich ten volle hoezeer onze voorgangers onderdeel van de toenmalige bestuurlijke elite betrokken waren bij het systeem van kolonialisme en slavernij. We weten dat ongeveer 20% van de bevolking van Den Haag afstamt van mensen die het slachtoffer werden van koloniale onderdrukking of van slavernij. Alleen al door de verhalen van huidige bewoners en huidige inwoners van Den Haag opgenomen in het boek. Alleen al door die verhalen krijg je een beeld van wat dit nu nog betekent voor die mensen. Daarom, daarom is nu het moment gekomen om daarvan rekenschap te geven. Ik, als burgemeester van Den Haag, stad van vrede en recht, bied namens het college. Mijn welgemeende excuses aan voor de wijze waarop voorgangers van ons het systeem van kolonialisme en slavernij hebben ondersteund en ervan hebben geprofiteerd. Excuses kunnen niet het onnoemelijke leed ongedaan maken dat uw voorouders en de voorouders van zoveel andere Hagenezen en Hagenaars is aangedaan. Ook wil ik benadrukken dat geen van de huidige inwoners van Den Haag schuld draagt voor de daden van Haagse inwoners en bestuurders van toen. We hopen u ervan te kunnen overtuigen dat we ervan doordrongen zijn dat het leed uit het verleden doorwerkt tot de dag van vandaag. En dat dit zorgt voor verdriet en voor boosheid. Ook omdat het systeem van kolonialisme en slavernij gestoeld was op racisme en wit superioriteitsdenken. Fenomenen waar de nazaten van de slachtoffers van kolonialisme en slavernij nog altijd mee geconfronteerd worden. Racisme is nog altijd een vergiftigende kracht, ook in onze samenleving. Juist daarom is de erkenning van het leed dat het systeem van kolonialisme en slavernij veroorzaakt zo belangrijk. Het racisme van nu kunnen we pas echt aanpakken wanneer de herinnering aan de oorsprong van het racisme en de gevolgen ervan, kolonialisme en slavernij, onderdeel wordt van ons collectieve geheugen. En dat is op dit moment nog niet het geval. Het beeld van onze geschiedenis is nog niet compleet. Het was met name de decennia lange ontbrekende aandacht voor het slavernijverleden die voor zoveel pijn en boosheid heeft gezorgd.